Ik heb een besluit genomen. Eleftheria zal als een autonome provincie toetreden tot het keizerrijk. Er zal een senaat opgericht worden die daar zal regeren en verantwoording aan mij zal moeten afleggen. Maar hoe doen we het precies met de aanvallen van de piraten en rovers? Dat is inderdaad een probleem, maar dat is simpel op te lossen. Er gaat zeker zowel voedsel als een klein leger die kant op. Precies. Leslie, ik wil dat jij die kant op gaat met een klein aantal schepen en een klein leger. Jij gaat ervoor zorgen dat die piraten en rovers er niet weer voor elkaar krijgen om daar te gaan roven en plunderen. Ze mogen gewoon dood, neem ik aan. Lijkt mij het meest effectief. Ik zou er een paar gevangen nemen. Misschien zijn ze tot nut. We weten immers niets over hun basis en we kunnen ze altijd verhoren. Is het misschien een idee dat ik ook meega? En waarom dat precies? Nou, het is momenteel erg rustig in Venerin zelf. En ik denk dat ik wel een tijdje weg kan gaan om de orde daarop zaken te stellen. Iemand om een oog in het zeil te houden dus. Zo zou je het kunnen zeggen, ja. Dat kan slim zijn. Ik was sowieso van plan een gouverneur aan te stellen. Dus dat zou jij kunnen zijn. Dan kan ik mij uitsluitend bezighouden met de rovers. En Ferry zich met de opbouw van Eleftheria. Ik vind het een goed plan. Dan zijn we erover uit, denk ik. Leslie en Ferry gaan samen naar Eleftheria om daar de orde op zaken te stellen. Ferry, ik stuur Rens met jou mee. Hij is voor nu klaar met zijn training en kan als het nodig is jou beschermen. Het is daar een stuk gevaarlijker dan hier op Venrin. Ferry, kom. We hebben nog veel te regelen. Dus dit is degene van wie al dat bloed is. Waarschijnlijk het volgende slachtoffer van de duistere samurai. Dat klopt. Een van velen die ervoor zorgen dat mijn plan zal slagen. Maar waarom doe je dit? Waarom verraad je je eigen rijk? Mijn eigen rijk? Dit is niet mijn rijk. Mijn rijk is het keizerrijk voor Venrin. Niet de verschrikkelijke beesten die er nu rondlopen. En wat is je plan precies als je de keizer gedood zou hebben? Jezelf kronen tot keizer, het land laten vallen in anarchie? Wat is je plan? Voor jou is dat niet relevant. Dapper nog een behoorlijke zoektocht.
vinden mensen hier ooit wat ze nodig hebben? Dit zijn zo belachelijk veel boeken. Misschien hier dan? Dit moet het zijn. Het masker. Dit boek moet ik meenemen naar de basis. Het is tijd om meer over het masker te leren. Daar heb je dat pakje weer. Tijd om hem te gaan volgen. Ik denk dat ik maar even langs Stefan moet gaan morgen. Ik moet weten wat er in het pakketje zit. Nooit. Er is nog een andere weg. Je zult de dood niet ontkomen. Je vlucht voor wat onvermijdelijk is. Ik zal een einde maken aan die verschrikkelijke beesten.